Ja, hoe ben ik hier toe gekomen? Het heeft een vrij lange aanloop al. Het is een plan dat al 4 jaar bij me ligt. Ik ben hier 4 jaar geleden voor het eerst op het terrein gekomen en ook een beetje mijn hart verloren. Het is een prachtig terrein die niks aan het doen is. En ik hoop dat weer nieuw leven in te kunnen mogen blazen. En dan heb je het over het terrein. Moest er veel gedaan worden? Ja, het terrein heeft jarenlang braak gelegen, dus het was wel heel erg verouderd, verpauperd. Dus ja, we hebben er wel aardig wat werk aan moeten verrichten. Ja. Je mag hier proefdraaien, zullen we maar zeggen, tot 1 september. Hoe zit dat? Ja, we hebben nu 8 weken draaien we een pop-up camping. Daarmee hebben we een deel van het kampeerterrein in orde gemaakt, ons recreatieveld en een deel van het grote gebouw. Daar hebben we alternatieve horeca, receptie en kampwinkeltje gerealiseerd. En ja, daarmee hopen we een beetje reuring te brengen, mensen te prikkelen en we hopen op een ingang naar een mooie toekomst. Wat gaat er dan gebeuren na augustus? Nou, in principe, we hebben nog een kleine uitloop in september en daarna gaan onze deuren hopelijk tijdelijk dicht. En dan gaan we flink aan het opknappen. Er is nog zoveel moois meer op het terrein, wat we dan ook de aandacht gaan geven. En we hopen dan volgend jaar april volledig onze deuren te mogen openen. Het is een beetje, ja, ik noem het een beetje een alternatieve, heel gezellige camping. Waarom heb je hiervoor gekozen? Leuke wigwams erop, boomstronken, noem maar op. Ja, het is een sfeer die mij zelf gewoon enorm aanspreekt. Het is een camping waar, ja, het heet niet voor niks klein geluk. Genieten van de kleine dingen. 'S Avonds gewoon lekker het kampvuur aan. Lekker eten. We hebben wel leuk vertier voor de kinderen. Maar ja, allemaal wel vrij eenvoudig. In een beetje festivalachtige stijl. Eigenlijk gewoon het sfeertje waar ik zelf heel blij van word. Wil ik gewoon opbrengen. Ja. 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 Hoeveel kampeerplekken heb je? En wat staat er? Want het is niet allemaal alleen maar kan en klaar. Je hebt ook mensen die we hebben 100 plekken in totaal. Waarvan we een aantal ingerichte tenten verhuren. Denk daarbij ook aan een heerlijk comfortabel bed, eigen buitenkeukentje. We hebben wat retro caravans die we verhuren. En daarnaast hebben we dan nog voldoende plekken over voor mensen die eigen kampeermiddelen hebben. En het mooie is ook wel dat het ook wel bepaalde sfeer aantrekt. Dus we komen ook echt mensen met oude campers en oude caravans die dan ook aansluiten. Dus dat maakt het plaatje compleet. Ja, eigenlijk is onze doelgroep heel breed. Je vindt het leuk, het spreekt je aan en je haakt in. We merken wel dat het veel jonge gezinnen zijn. Dus we hebben veel kinderen. Maar ja, het is... Heb je nou nog voordeel van dat mensen in deze coronatijd in Nederland blijven? Ja, natuurlijk. Kamperen? Ja, zeker weten. Ja. Het is een mooi moment, ondanks de tijd, om te starten. Dat je zegt, veel mensen hebben hun vakantie naar het buitenland moeten annuleren hierdoor. En zoeken vertier in eigen land. En het is mooi om daar ook een mooi stukje aan te kunnen bijdragen. Nou ja, we worden heel veel benaderd door campings hier uit de buurt. Die hun gasten doorverwijzen naar ons. Dus in zoverre dus geen nee hoeft te verkopen, maar gewoon een andere plek. Ik ben al 2 dagen open op dit moment van het gesprek. En het loopt eigenlijk al goed. Ja, het wordt heel goed ontvangen. Mensen zijn heel enthousiast. Dus hopelijk willen we nog dat meer? Het na deze periode, na augustus, dat het door gaat zetten. Daar gaan we voor, dat is het doel. Ja.